Zo vaak weer rond elke nieuw. En elke Ze moet spullen even ophalen en even op temperatuur komen. Marianne, kom bij mij. Het wordt hier tot wij op mij. Verleidje en boelen en maatje. Een mooie naar je fantasie. Het is heel september, roezig waar. Past wel wat bij de licht manke lieke liederen van Leonard Cohen. Tolve Frieske artiesten binnen vregen een lied van Cohen in het Fries te zongen. De opnames binnen op een snijn en een man die op de pleats van de familie Beekman in Boer. Snuf de hondenmatroos. Na wat omvregen kom ik erachter dat net alle artiesten drekst wat mooi Cohen hebben. Gewoon kon hem net eens. Nee. Maar toen had ik een paar dingen jet en ik vond het wel een uitdaging om iets van mezelf in te lezen. Dus. En dat het in het Fries is. Ik zong normaal net in het Fries, dat vond ik wel heel leuk. Mijn roots lezen in de 70's, alles wat er toen gebeurde, zeg maar, daar ben ik nog wel erg van onder de indruk. En daar had Cohen ook bij. Maar aan de andere kant, ik vind het ook wel erg 70's klinken. Ik qua teksten ook weer. Beschrokken wij zuur in lichtblauwe rijnjas, kleuren sanuur. Kraan bij het station wij, schouw is de trein. Waarom vol met mensen, wel zo'n De jerme Harry Zwerver is Bart Kingma de betinker en de onjager van dit project. Hij had ik de teksten van de liederen oorzet in het Friesk. Maar waarom Cohen? En waarom bij mij thuis? Het is inderdaad net een perfecte jongen. Het zijn helemaal geen spannende muzikale arrangementen. Maar het is iets van, ja, hier sta ik kan niet beter. En juist dat maakt het ze kwetsbaar. En die kwetsbaarheid maakt het ze juist weer zo verschrikkelijk mooi. Neil Young had het dik. Johnny Cash had het dik in zijn letterenperiode. Hij is natuurlijk, Cohen is natuurlijk net de enige. Maar Cohen had het wel heel sterk. Ja, die ademt in alles. Die imperfectie uit. Die ziektocht naar het mooiste van mooie dingen. Weten dat ze het eigenlijk net bereiken zullen, maar toch hun best doen. Dus zoiets. Ja, ik moet even weer wat zij bezig bent. Jongens, ik was even afgeleid, sorry. Maak je geluid zetten op het programmeren van mij. Prachtig. Ongelooflijk. Ach, jij zegt er een zielige zaak van. Ongelooflijk. En de vage stolle rotzooi op zijn stritse skin, maar hij is op erin. Hoe is leeg maar in holle. Struis mij en mij, de stritte oer, wachtend op de bui, die speelt de Peter van der Zwaag heeft de muziek arrangeerd en docht de muzikale liedering. Hij vindt, wat Cohen docht, wat deprimerend. Dat had ik maar de stijl te krijgen, werd er in zongt. Dat hij het wat, nou dat verneemt nou ook, al die verschillende oren versies, die binnen wat positiever in karakter. Nee, dus dat sombere, dat gaat eruit op deze artiest. Ja, als je de tekst is al somber en dan kun je het ook nog somber uitvieren. En dat is dubbel top. En nou binnen de tekst, binnen nog steeds niet binnen. Prachtig vertaald ik toch bij Kingma. Geweldig. Maar dan krijg je die tekst en dan krijg je een soort positieve lading erbij. En dat vind ik heel nieuwsgierig. Ja, wat makkelijk te verteren. Ja. Dus niet warm. Huh? Ja? Ja. Nou, dan even waarschijnlijk. Nienke Laverman wou ik graag mooi van, maar dan wel op één betingst. Zou ik alleen? Had ik Halleluja jongen mooi. Maar ja, dat vind ik zo'n mooi lied van Cohen. Ik hoor het vooral van Jeff Buckley. Die had een hele mooie versie. En
ja, hij is soms van die klassiekers, van, dat ze noemen van, als ik die ooit nog eens jongen mooi. En daar jij de halleluja wel bij, ja. Die leeuwen was bewezen haar, du zeerst haar bijen op het dak. Zo mooi zien, te moane lucht ook koest was jaren. Ze nam die naar haar kamer mooi, zocht alle krachten uit hij boy en dwong die dan noodlijk halleluja, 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 halleluja. Roel Slostra is de oudste deelnemer en het, om zijn spieren wat bij de les te krijgen, een paar dagen mooi een kurk in de moelen aan het jongen west. Nee, ik trek net volle meer op, dus ik heb net zo'n volle oefening meer. Dus dan is die kwark in de moelen is een soort, die doet in de moelen en dan mast het zo duidelijk mogelijk om die kwark in wezen heen te jongen. En dan broekst spieren die is normaal vallen liggen haast. Die komen dan weer op gang. En dan helst de kwark uit de moelen en dan verneemt het zelfs ik. Dat het helderder klinkt, duidelijker klinkt en best even waande. Ja, dus knokken. Suzanne neemt die mooi naar haar vent aan het wetter. Just de boten die het voorbij gaan, in haar armen viel de diening. En do wist dat ze mooi gek is. Gaat goed. Ja. Hij is even een oud gediende, hè? Ja, dus nee, maar hartstikke leuk. De dagen vallen mij enkel door zwier. Ik zit het weer oké. Maar borgers, boeren zo doen. Dank. Ik vind die meldijtjes wel wat... Ik vind ze wel wat zeikerig eigenlijk. Het ben op ieder geval de akkoorden die het zo van de hoorn lezen, dat ik er zelf samen op uitspelen wie. Maar een goede pianist en de barre wonders. En toen nog niet, vond ik het een heel inspirerend lied. Toen zong het ik vol overtuiging. Als het jouw hoorn is, de wiesheid nou. Van het vertwarke stroon is, dan zong ik van jou. Hoe het vertwarke stroon is, het lied op het tongen. Als het jouw wil is, laat mij dan zongen. En als het wat weer is en stemmen verstommen, als jubelend plier is, laat de vloot maar komen. En als het dan stil is en doel is de ziel, als het jouw wil is, meidjes hier.